Hans, onlangs zag ik dat er een reisbureau is wat op de borst klopt, reizen verkoopt met de garantie dat je dan geen internet hebt. Nou, dan ben je dus verstoken van alle informatie. Als je zo'n reis geboekt zou hebben en vandaag voor het eerst bij het NK kwam en je ziet de stand naar de ronde, dan denk je, nou, niks gemist, er is niks gebeurd. Dat is niet helemaal waar. Kun je even kort uitleggen wat je vandaag is overkomen hier? Ja, het is. Laten we wel wezen. Ik bedoel, langs de zijlijn, hè, de beste zeelui staan aan de wal en al dat soort uitdrukkingen, dat is waar. Dus wij kunnen vanuit onze positie, dat je commentaar geeft op partijen, hebben wij natuurlijk de weelde van de rust en van de analyse, van de. Van de engines ook niet te Van de vergeten. engines. Ja, jij maakt daar meer gebruik van dan ik, maar goed, dat maakt niet uit. We hebben natuurlijk het voordeel van de analyse. Als je in het veld zit en je moet achter het bord alles zelf bedenken, dan zijn er fouten, kunnen er fouten gemaakt worden. Dat is even ter inleiding om niet al te negatief over te komen. Maar om in te gaan op jouw vraag, het was een treurige dag vandaag. Een bijzonder treurige dag. Er waren stellingen waarbij partijen in één zet konden worden gewonnen, of in één zet werden weggegeven, of in één zet. En dat is toch niet. Ja, dat verwacht je niet op dit niveau. Dus er zijn heel veel rare uitslagen. Ik pak een paar willekeurige. Peng verliest. Die staat met 6 uit 6 bovenaan. Verliest terwijl ze in één zet kan winnen. Nou ja, we hebben het dan over, weet je wel. Dus wij begrepen, wij deden vandaag de explicatie. Wij begrepen daar niks van. Je moet het ook gaan uitleggen aan de mensen in de zaal hier en aan de mensen thuis. Dat is al niet zo eenvoudig. Ja, in één zet winnen en dat dan niet doen. En dan vervolgens verliezen. Maar haar concurrente, Anne Haast, verliest ook. Ja, ook niet goed. Speelt ook niet lekker, ook niet goed. Ook raar, want ze stond maar één puntje achter. Nou ja, en dan vervolgens gaat Van Weersel, die gaat helemaal door de knieën. Die moet een beetje opletten hoor, vind ik. Ik heb een beetje medelijden met Arlette van Weersel. Want hoeveel staat ze nou eigenlijk? Anderhalf uit zeven, als ik het goed heb. Maar dat is één ding. De manier waarop ze de laatste drie partijen heeft verloren, daar had ze natuurlijk voor hetzelfde geld 3-3 kunnen halen. En het is niet zo natuurlijk dat ze overspeeld wordt. Het zijn werkelijk vreselijke blunders. Grof materiaal wordt steeds in één ply weggegeven. Ze doet dingen goed op 2300 niveau, maar dat heeft weinig zin als je ook dingen fout doet op 1600 niveau. Ja, er zit iets psychisch. Ik weet het niet, ik ken privé haar niet, maar zo. Maar het lijkt wel alsof er iets een tweede agenda is. Zo speelt ze. Ze maakt blunders die eigenlijk niet van haar niveau zijn. Ze heeft in de competitie 7 uit 7 gehaald. Ze heeft onlangs het toernooi in Engeland gewonnen met een prachtige score van echt een hele hoge elo. Dus dat is jammer dat iemand dan zo door de hoeven gaat. En echt door heel slecht spel, door blunders, door torens weggeven, door echt gewoon, wat je zegt, 13, 14, 100 elo, weet ik veel wat het is. Maar blunders gewoon. Oké, dat wat betreft de dameschaak. Ik denk nog steeds dat Peng gaat winnen, daar niet van. Maar er zijn zenuwen in het spel die je niet kunt volgen. En die heel enorme invloed hebben op de partijen. Dan de heren. Idem dito. Ik vond vandaag eigenlijk twee correcte, goede overwinningen van Anis Giri. En die begint toch langzamerhand eigenlijk wel dat te doen wat we van hem verwachten. Namelijk eigenlijk gewoon winnen. Om even terug te komen, het was in feite heel. Daan Brandenburg maakte één foutje en dan is het afgelopen. En is het afgelopen. En dat ene foutje was ook nog een moeilijk te zien, want wij konden natuurlijk in de rust van de analyse, zeiden wij ook van, nou, hij moet die of Torn D2 doen of dit doen. En hij koos net de verkeerde weg. En ja, dat is, Hans, het is denk ik eigenlijk nog anders. Wij zagen dat Torn D2 goed was. Maar we hadden niet onmiddellijk door dat wat Daan speelde ook fout was. Hè? Dus ik bedoel, het is heel moeilijk. Soms denk je misschien het kan allebei en dan kan het toch maar één. Ja. En dan kiest hij de verkeerde. Ja, dat is correct. Dus daarom zeg ik ook met alle respect voor de spelers. Want dat moet je. We weten hoe moeilijk het is als je eenmaal in de arena zit. Maar toch, het was één foutje en Giri maakt dat goed af. Dat is één. Sokolov speelt tegen Wouter Spoelman en maakt een wat mindere opzet van Spoelman goed af. De Spoelman is voor het eerst eigenlijk gewoon overklast. Is gewoon is weggespeeld. Oké, daarmee is hij zijn koppositie kwijt. En Giri heeft op dit moment de eerste plaats ingenomen. En dan heb je een paar hele rare partijen weer. We hadden de partij Swinkels-Smeets
die waarin een krankzinnige opening, waarin Smeets eigenlijk zijn tegenstander provoceert, met hele rare beginzetten. En hij doet het in eerste instantie goed en op een gegeven moment gaat hij een avontuur in, verbrandt alle schepen achter zich en had het tot verlies moeten leiden. Ook weer in één zet, paard E5, we werden er nog op gewezen door de mensen in de huiskamer, dat was ook mooi. Maar goed, Smeets doet dat niet. Dan krijg je nog een heel raar verloop waarin volgens mij... Je gaat er nu wat makkelijk overheen. Ja, die ene set, dat was onmiddellijk werkelijk opgeven. Ja. Maar er waren nog wel 4, 5 andere momenten dat hij gewoon in feite ook totaal gewonnen kan komen. Dan kost het nog wat technische fase natuurlijk, maar het ging van kwaad tot erger met Smeets. De eerste was het opgaven, dan was het makkelijk gewonnen, dan was het lastig gewonnen, dan een mooi eindspel wat waarschijnlijk gewonnen was. En tenslotte laat hij werkelijk ook die laatste kans nog glippen. Nou, dat is correct. Dus ook een rare partij. Niet als je dat moet navertellen of naspelen of moet analyseren, heb je problemen om dat te doen. Dan moet je de hele tijd naar dingen gaan lopen zoeken van ja, hij is niet in vorm of hij is niet dit. Of is dat, want je weet niet waarom mensen die fouten maken van een niveau van wereldtop. Dus dat is moeilijk te verklaren. Dus dat was een rare partij van Smeets. Uiteindelijk eindigde hij in remise. En Ernst Lamy. Ik denk dat Ernst ook een goede partij gespeeld heeft vandaag eigenlijk. Ik heb toevallig net met Ernst gesproken. Om dan maar voor één keer niet de vraag te stellen. Eigenlijk zonder dat Lamy dat zou kunnen weten, dacht Sipke. En zonder dat Ernst het verwacht had, speelde Lamy een opening die Sipke om heel andere reden toevallig heel goed kende. En na een set of 20 was het eigenlijk nog een technische fase. Ja. Dus dat was eigenlijk, een goede overwinning, gedegen overwinning. Tuurlijk, maar niet omdat Lamy dan heel slecht speelde. Nee. Maar hij liep in opening voorbereiding en gebeurt. Ja. Ik denk in die partij overigens dat dame H3 een hele mooie set is. Dat hadden we het nog over. Dat is een stille set, maar die pakt ineens een heleboel elementen in die partij. Nou ja, kortom, een krankzinnige ronde waar je moeite mee hebt om alles te verklaren. Maar echt spannend en veel zenuwen en een volledige dooreenschudding van de ranglijst. Dat is eigenlijk wat deze ronde gebracht heeft. Dat heeft die ronde gebracht, maar waar het voorheen toch een beetje onduidelijk was. Ik zou zeggen, nu heeft Giri ook gezien het programma en de voorsprong en alles. Nou ja, misschien 80% kans om te winnen. En Peng heeft eigenlijk ook nog steeds 90% kans om te winnen hier. Ja, de twee gedoodverfde winnaars voor het toernooi, die leiden en zullen vermoedelijk ook met grote zekerheid het toernooi gaan winnen. Hans, dankjewel.